ben Jo, ik ben 9 jaar en ik ga slakken als huisdier. Ik ga in een koningenkooi. We hebben die kaas omheen dienen. Ik heb nog een lief bakje, een soort van vissenkom. Waar ik dan de liefste slakken in doe. Ik vind slakken zo leuk omdat ze zo sloom binnen. En ze hebben een mooi huisje op een dak. Waar ze er mooi in kunnen kroepen. Mijn slakken eten verschillende dingen. Eetbuien en sla. Er zijn 42 slakken en ongeveer 2 uur heb ik de slakken nog. En ik ben opgekomen omdat mijn zus weer verliefd op een jongen die kweekt ekslakken. En daar heb ik dus geleerd dat ze sla eten en eetbuien. Ik eet nog eens een spreekbeurt in met slakken. Daar kreeg ik nog een cijfer van, die heb ik best nog wel goed. En de cijfer was iets in een zoon. Dat is een zoon. En heeft u slakken die een naam hebben? Ja, ik heb wel slakken die naam hebben. Stjin, slakkie, slak. Slak, slak. Verder moet ik nog naar me bedenken. Dit is slakkie, slak. Dit is dikkie, dik. Wat ben je nou aan het doen met die skelter? De slakken aan het uitletten. En om ze fris lucht te krijgen. En om net alleen nog te vielen. Ja, want vind je het gezellig als de slakken mij die op paard binnen? En dan voel ik me net echt zo alleenig. Want oors veelt ze dat wel een beetje. Ja. Spin. En hoe lang houdt je nog slakken als huisdier? Lang. Misschien wel 2-3 uur nog. Binnen de slakken die vreun? Ja, heel erg met vrienden. Elke dag als ik naar een show, dan neem ik naar mij. Dat doe je verhaal slakken.